De Battenstuin Batterswoord in Wolterswoord had zijn beste tiert voor hoorn en is daar aan een flinke opknapbeurt. De toestellen die erin staan, die zijn in slechte staat, net meer veilig. En dus in overleg met de gemeente hebben we besloten om die toestellen te verwijderen. En we zijn nu als bestuur van de stichting er ook dwaande om de speeltuin weer te vullen met hele mooie nieuwe toestellen. Er is een hele grote behoefte vanuit het dorp. We hebben 2 basisscholen in het dorp, we hebben een peuteropvang, we hebben een BSO die het ook structureel gebruik maakt van de speeltuin. Dus het is belangrijk dat er weer een veilige buitenspeelplek voor de bank komt. De plannen liggen klaar, maar voor die nieuwe Battenstuin de komen kan, mist er nog één ding: het geld. En daarom is er nou een inzamelingsactie begonnen. We hebben op dit moment nog een tekort van ongeveer €24.000. Het hele project Mijn kost het rond €60.000. De gemeente had een intentie uitsprutsen om daar een substantieel bedrag om bij te dragen. We hebben zelf vanuit het dorp al de nodige centen op herkend. En we zijn ook voor het laatste stukje, de laatste €25.000 dwaande om het plaatsje rond te krijgen. Hoewel het geld er nog net is er al wel een ontwerp van hoe die nieuwe Battenstuin eruit komen met de sjen. Daar moet voor elke leeftijdscategorie er wat wijzen. Dus er komt een hobbelhinder in, er komen wat schommels in. Er komt een heel groot toestel in. We zijn op klimmen en klauteren kennen, maar wat glitsbanen erop. En zij is er voor elk wat wils. En dat een beetje mij zit, hoop ik dat we in december, januari beginnen kunnen met plaatsen en onlezen. Zodat voor de volgende jaar, zomer 2026, er weer een prachtige speeltuin staat.